Voordat we beginnen, gaan we eerst nog een keer de vraag herhalen. Dat u aangeeft dat wij mogen interviewen. Dus ik moet eerst een oké krijgen van u. Ja, is prima hoor. Ja, en u ook? Ja, ik ook. Geen Prima. probleem. Helemaal goed. Integendeel, heel belangrijk voor de geschiedenis van Aruba. Per se. Hoe bent u eigenlijk begonnen met het fotograferen of foto's maken? Hoe is het begonnen eigenlijk? Nou, het is eigenlijk wel begonnen in Nederland. Maar ik had ken je die camera, die Agfa-klak? Het is een hele oude camera, kan ik me voorstellen. Dat was Ja. mijn eerste camera. En daar toen, ja. Ik was geïnteresseerd in foto's. En ik vond altijd dat die foto's beter konden. Dat allemaal stereotyp, allemaal hetzelfde. Ja. Niet echt artistiek, weet je, en dat soort dingen dus. Maar ja, ik kon alleen maar foto's maken en verder kon ik niks. Want we woonden in Amsterdam West, Oud-West, klein huisje. Dus ik kon eigenlijk niks doen. En toen kwam dus een advertentie voor machinesetter voor Aruba drukkerij. Ja. En dat leek me wel wat. En zodoende ben ik op Aruba terechtgekomen in 1959. Een beetje wel jong begonnen met foto's maken en toen hier naar Aruba gegaan? Nou ja, jong, wat was ik? Begin 20. Want ik heb in militaire dienst gezeten. Oké. Dat was toen verplicht in Nederland. Ja. En de ene keer gingen ze naar de Antillen en de andere keer naar Nieuw-Guinea. Oké. Dus ik ben een jaar in Nieuw-Guinea geweest. Oké. Dus u kwam met die camera hier naartoe of heeft u dat hier toen... Nee, ik heb die camera hier gekocht bij Aruba Trading. Oké. Oké. Pentax. En ik had toen ook al een paar vrienden al die ook fotografeerden. Dus Lemminga, misschien Ja. ken je die. Die ken ik nog. En nog Jossie Semeneer. Ja. En die Arendel. Ja. Oké. En dan gingen we dan wel eens zondagmorgen vroeg gingen we lopen in de knoep. In de Kunuku, ja. Je ken elke plek op Aruba, dus overal ben ik wel geweest. Ik kan me voorstellen. En wat heeft u allemaal eigenlijk ervaren met het fotograferen van Aruba's landschap? Kunt u een beetje iets over vertellen hoe dat ging eigenlijk? Ja, andere landschappen. Ik kom eigenlijk uit een arm gezin hoor, dus wij gingen bijna nooit met vakantie hoor. Zeker niet in het buitenland. Dus, maar ik vond het geweldig. Ik hou van de warmte. Ja, En nou, dat heb je hier genoeg natuurlijk. zeker. En, je kon gaan en staan waar je wilde. No? Je kon overal terecht. Ja. Niemand hield je tegen. En, er was toen een Aruba Tamerclub. Die bestond wel. Ken je nog die leraar van Collegium Aruba? Ja, hoe heet die? Dat was een hele goede fotograaf. En, die was voorzitter van de club. Ik werd secretaris. Oké. Maar dat was nog in de zwart-wit toestand, hè? Oké. Maar daar was ik goed in, hoor. En wij zijn toen getrouwd, vooroud. Ja. Toen gingen we ook bijna iedere zaterdag gingen we ook de kroeg in samen Ja, om foto's te maken. Overal. Wow. Dus de rode en noem maar op. dus dat was welke jaar ongeveer? Dat de fotoclub bestond? In 1968, 69. Ja. Oké. En ik kan me voorstellen dat er niet zoveel mensen waren die toen de tijd foto's Nee, dat maakten. klopt. Dat klopt, ja. Want de Kamerclub was nog heel klein. We hadden 4, 5, 6 leden. En zijn er wel een stel weg natuurlijk. Ja, Ja, een donkere kamer had ik. Toen we een huis gekocht hadden. Eén kamertje was donkere kamer. Daar had ik een vergrotingsapparaat en daar kon ik dus mijn foto's zelf ontwikkelen nog, en Ja. afdrukken. En toen hadden we dan elke maand een bijeenkomst van de Kamerclub. Iedereen maakte foto's voor een bepaald onderwerp. ja. En dan werden dan nog tentoongesteld en dan werden dan besproken. En, zo ging het vroeger. En dan waren dus ook, begreep ik, wedstrijden, fotoswedstrijden toen de Nou tijd? ja, van ons was het dus een onderlinge wedstrijd eigenlijk. Hè. We hadden in de Casa de Cultura hadden we aan de ene wand, mochten we dan de foto's ophangen. Oh, oké. Oké. Je hebt
Dia's gemaakt. Ja, ik maakte dia's. Die konden gemaakt worden, dia's. En die moest je opsturen naar Amerika. Hm. Dan werden ze ontwikkeld en dan kreeg je een pakje terug en daar zaten die dia's in. Dat heb ik ook heel lang gedaan. Nee, dat wordt Oké. Nou ja, ik vond het gewoon geweldig om iets foto's te maken die anderen niet maakten. Aha. Meestal waren dat allemaal wel familiefoto's, weet je, en dat Ja. soort dingen. Dus ik probeerde dus wat betere foto's te maken. En ik had ook veel werk hoor, in de zwart-wit. Veel En voor de dingen. drukkerij heb je ook wel eens. Ik heb zelfs jarenlang pasfoto's gemaakt voor Collegio Arubano. Oké. Moest ik 30, 40 rolletjes ontwikkelen en afdrukken. En dat is heel veel werk, maar dat deed ik ook. Dus het was een passie, maar het was ook een soort van beroep dat dan Ja, geleidelijk... op een gegeven moment dacht ik kan er wel wat geld aan mee verdienen. En dat is ook gebeurd. Ja. Maar Mooi. mijn passie was dus gewoon foto's maken die anderen niet maakten. Ja. Dat soort werk. Kunt u een beetje daarover vertellen wat voor collectie het om gaat? Want we zien heel veel foto's van de oude landschap van Aruba, een beetje van de vliegveld hebben we ook gezien toen de tijd. Ja. Kunt u daar een beetje over vertellen hoe dat allemaal ging? Ja, ik had toen een opdracht van de Witstoors om voor ansichtkaarten te maken. Oh ja. En die willen ook van het vliegveld hebben. Maar ja, hoe kom je daar? Nou, je kende dus de directeur toen van de airport, ik weet niet meer hoe die heet. En dan kreeg ik hem een bandje om, dus ik kon ook helemaal naar binnen, ik kon op de startbaan, mocht ik komen. Maar ja, dat was natuurlijk een commercieel opdracht was dat, hè. De veer. Oh god, ja, dan toen de veer, die ging toen verbouwen, Ja. het hotel aan de boulevard. Hm. Dan moest ik regelmatig daar komen om de vorderingen te fotograferen. Ja. En dat was ook een commerciële opdracht Je natuurlijk. ging met de vliegen, Ja. toch? Hm? Je ging vliegen. Oh ja, vliegen. Ja, je ging vliegen. U ging ook vliegen met vliegtuigen en dat was landschapfoto's? dat deed die voorzitter van de cameraclub en die had een 6x6 camera, hè. En dan ging die met die piloot mee. Weet je nog hoe die heet? Ken je die? Oh ja, de piloot was ook leraar bij de collegio. Die was lid van de vliegclub. Ja. Dus dat is dus een klein vliegtuigje. En daar ging ik mee. Lekker een ronde vliegen boven Aruba. Boven Aruba. Nou, als ik me niet vergis. Het is vaak met opdrachten hoor, want hij kreeg natuurlijk opdrachten. Ja. En toen vroeg hij mij, kan jij meegaan? Want die anderen zijn vertrokken van Aruba. Ja, oké. Dus ik heb diverse gebouwen en huizen gefotografeerd. Zo. En hoe heeft u zeg maar, gedurende al die tijd zeg maar, die collectie kunnen bewaren? Hoe is het gebeurd? Waar heeft u al die foto's eigenlijk bewaard? Ja, die bewaarde ik. Ik had een heel stapel mappen. En daar kon ik die negatieven inschuiven. Maar ja, die drukte ik niet allemaal af natuurlijk. Hm. Alleen de foto's die voor mij heel belangrijk en mooi waren, die drukte ik af. Ja. Maar ik heb een heleboel dingen gedaan. Hoeveel foto's denkt u dat u in de gedurende van al die tijd heeft gemaakt? Oh, nou, als ik Als u een schatting kan geven. Duizenden foto's. foto's. Ja. En dat is niet alleen in Aruba, maar ook op andere landen, andere eilanden? Natuurlijk, wij gingen op reis en ik had in de tijd al natuurlijk een betere camera nog met langere lenzen. Dus, nee, op vakantie was ik behoorlijk actief. Ja. Oké. Bent u zelf nog wat van plan om meer collecties te doneren? Of is dat in de gedachte? Of is dat nu wel over, zeg maar? Kijk, daar komt het al. Oh, dat komt al. Dat is bijvoorbeeld één album. Is dat al gedivitaliseerd op Collection? nog Nee, niet. Nee. nog niet. Nou, Dat dus is daar Cuba, zit- dat is niet meer hoor. Dat is Daar van zitten Cuba. Maar, Oh, foto's, oké. dus ik plakte ze in. Dus, Oké. daar zitten foto's in die ik. Verrek, heb ik die gemaakt? Ik weet het niet ja, die heb eens. ik. Ja, die is zo- Hoeveel van die mappen heeft u hier? Van Cuba heb ik er nog 2 van één reis. Oh, oké. Elke reis En waar aan- bewaart u al die oude foto's nu, hedendaags? Ja, we hebben ze. Ja, nou ja, die gooide niks weg. Want, Ja. maar ja, nu wonen wij maar klein, het is klein hier. Ik kan er eigenlijk Ja. niks meer bewaren. Dus
Al die negatieven, zwart-wit negatieven, heb ik allemaal verbrand. Oké. Dus dat heb ik niet. Jammer. Ik heb niks meer. Mijn camera. Mijn zoon die leende vaak mijn camera Ja. uit. Pa, mag ik uw camera lenen? Ja joh, ga je gang maar. Nou ja, op een gegeven moment kreeg ik die camera niet meer terug. Dus ik, nou ja, laat maar. Een afsluitende woord voor de mensen die heel graag of nu naar uw collectie gaan kijken of nu gaan bekijken. Wat kunt u daarover Nou ja, zeggen? zeker voor oudere mensen die bepaalde dingen niet weten van hoe. De oudere mensen die herkennen het nog. Maar de Ja. jongeren, met die slides van Edrik, toen moesten wij daarheen, want ze wisten niet waar het was. Wij moesten vertellen, oh dat is daar en dat is daar en dat staat er niet meer en zo. Want Zo. het is allemaal afgebroken en veranderd. Zo. Heel graag bedanken voor de tijd om eventjes een interview te doen. En vooral te weten te komen wat u gemotiveerd heeft om die foto's te maken. Die we nu gaan plaatsen ook, of al geplaatst hebben. Maar dat we nu gaan aankondigen aan de mensen in Aruba. Dat ze dat kunnen zien en meemaken. Dus dank je wel voor de korte interview. En we gaan nu verder met wat er nu is qua collectie nog. Dit bijvoorbeeld om te zien, hè? Ja. Bijzondere foto's. Dus niet de gewone foto, maar echt iets anders dan normaal.